zien? Ja, ik kan wel wat zien. Maar het is voor een camera heel moeilijk om dat te zien. Ik vind wel dat je er heel goed mee bezig bent. Vind je zelf ook niet? Jazeker. Kijk, loopt het. Dat zei morgen vroeg mag u doen. Ah, naar de kapper. Wat? Naar de kapper. Een kapper. Prachtig. Jeetje. Oh, dat is wel wat zin. Eens even kijken wat er gebeurt. Zo. Jezus. Oh. Maar dit is de achterkant dan, hè? Dit is de voorkant. Oh, prachtig. Nu wel een bioscoop beginnen, denk ik aan. Nee. Hij is wel aardig groot, hè? Zeg je? Hij is wel aardig groot. Ja. Gaan we even wat opspannen? Ga je morgen vroeg nog naar de kapper? Ja. Oké.